After the game, I just went to everybody and said, okay, can you just please put your signature on it, because I want to make sure everybody is on it, and I want to remember everybody that was part of it, because of course without them these goals were not possible. But yeah, of course, I'm really proud of it and happy for my first hat-trick. Rossi, is dit zijn redden? Ja, dit is zijn redden. Wat een joen is dit voor Karim Rossi, wat een joen is dit voor Cambuur. Rossi is een van de 10 spelers die het eer een hattrick maken had voor Cambuur. Wat hij waarschijnlijk net weet, is dat een van de orenljouter hattrickhelden regelmatig zocht bij de training. Johan Grote is onder de indruk van Rossi. Dat hij kan voetballen, dat ziet iedereen wel. En dat hij aan de bal goed is en dat hij tactisch redelijk tot goed is. Maar in zijn ontwikkeling kan hij nog heel veel leren. I only played here, Nice. eh? Yeah, Amateurs and 14 years here. Your whole career? Yeah. Oh, Yeah. nice. Cute. Yeah. They didn't let me go. Wij brachten beide mal hier bij elkaar. Te keren mij nog een speler die een hattrick maken van Cambuur. Kun je jou die hattrick van Jan Bruin nog herinneren? Poeh, ja, wat lastig. Ik zelf wel niet eens. Nee, ja. Ik heb zoveel ballen gekopt in mijn leven dat ik ben heel veel goals binnen kwijt. Ja, dat komt van Ik weet dat het ook tegen VVV was. Dus ik heb ook drie keer gescoord tegen VVV. En dat was in één helft, onafgebroken. Dus in de 9e minuut, de 17e minuut en de 21e minuut. Maar niet, ik weet echt niet meer hoe de goals waren. Nee. En daar is dit weer Jan Bruin. En zo wordt het 3-1. Jan Bruin, 3 doelpunten. Ik ben er wel heel erg trots op dat ik ook een hattrick heb gemaakt. Ja, dat gebeurt niet zo vaak als verdediger. 1984. Thuis tegen VVV. Alleen ik maakte er 4 in plaats van ik kopte 1 bal in eigen goal. Bruin en Grote binnen echte clubiconen bij Cambuur. Safir is Rossi nog net, maar wat net is, kan nog komen. Really happy to be named with those names, and yeah, I feel proud, and yeah, hopefully I can leave my mark as much as them in this club, because that would be another thing to be proud of.